In november 2002 is de kogel het Sjerke. Er komt nijbouw van het provinciehuis. Het gebouw is nog maar 17 jaar oud, maar zou te hokkerig wezen. Nijbouw wordt roers op goed 66 miljoen. Te duur, sinds de steden. Uiteindelijk begint architect Sjoerd Soeters te tekenen in een gebouw dat net meer dan 50 miljoen euro kost je mij. Maar in 2004 bleek dat de kosten toch hoger uitvallen. Vooral omdat het hele bouwproces langer worden zal. Het nieuwe kostenplaatsje is goed 61 miljoen euro. De steden gaan maar akkoord. Een geruststelling voor de provincieambtenaren die in hetzelfde jaar naar haar tijdelijk onderkomen verhuizen. Het oude postsorteercentrum aan een sneke trekweg. 2 jaar later stemt de gemeente Rietveld het in met het ontwerp voor het nieuwe provinciehuis. Maar de volgende probleem zie je haar al aan. Accountskantoor Deloitte schreeuwt een kritisch rapport over de gang van zaken bij de inrichting en verbouw van het tijdelijk onderkomen aan een sneke trekweg. Ambtenaren zullen beslissingen namen zonder het duister bestuur te informeren. De kritiek in de steden is groot en 3 deputeren stappen op. Maar de gifbeker is nog net leeg, want bouwbedrijven willen net in het nijbouwproject stappen. De financiële risico's zullen te groot wezen. Een nieuwe onbestegingsronde is nodig en de kosten gaan weer omheeg, naar 80 miljoen euro. De steden protesteren, maar alleen nog onder tarrieding is al miljoenen uitjoen. En een waai waarom is er net. In maart 2009 wordt officieel begonnen met de sloop van het oude provinciehuis. En dan komt de gong er aardig in. In 3 jaar tijd verriest een nieuw gebouw aan de tweebaksmarkt dat eindelijk te groot is. Omdat er intussen haast 100 ambtenaren voor het bezuinigen binnen. Eind 2011 kunnen de stedenleden weer vergaderen in de historische stedenzaal en is het nieuwe provinciehuis in bedrijf.